Goeiedag mensen, leuk dat je weer kijken. Vandaag gaan we nieuwe upgrades plaatsen op de Tamiya TT02. Voor de mensen die mij niet volgen, dit is mijn Tamiya TT02. Hier ga ik af en toe mee naar de RC-baan toe om te proberen, om te leren om überhaupt met RC-auto's te racen. Dit is een mooie beginnersauto hiervoor. Maar ik had hier wat problemen mee, Er kunnen wat verbeteringen op aan gedaan worden. Die had ik destijds besteld. Die zijn onderhand al lang binnen, maar nog geen tijd gehad om deze te plaatsen. Dus deze gaan we nou plaatsen. Hiervoor heb ik bij Amazon wat aluminium spul gehaald voor het stuurmechanisme. Origineel uit de doos zitten geen lagers bij. Dan is het gewoon met een busje en een schroefdraad. Nou hebben we wel wat lagertjes bij gekregen, dus ik hoop dat het wat soepeler hiermee door gaat rijden. Ik kan hem even openmaken. Nou, dan gaat het nou in ieder geval om dit gedeelte. En deze twee, die gaan we vervangen voor dit. Hier zitten ook dus de lagers bij en het blauwe is allemaal aluminium. Ook de servozever die gaan we ook vervangen. Die gaan we voor een high torque servozever vervangen. Dus hopen we dat hij hier ook iets sterker mee wordt met sturen. Zo, weer genoeg ouwe woord. Laten we nou de spullen maar erop zetten. Voordat ik dit dan ga doen, dacht ik bij mij misschien even laten zien hoe die dan draait. Zonder dat we dit hebben vervangen. Misschien zien we al gelijk verschil. Maar ik denk het meeste verschil zal zijn als we ermee gaan rijden. Hier de batterij 3S. Dus de kleine formaat van Traxxas. Want hier heb je ook twee verschillende maten van, de langere en de kortere. Deze is net iets dikker, maar wel hetzelfde vermogen. Plaats ik hem even hier. Ik zie dat hij op het verkeerde kanaal staat volgens mij. Nee, dat niet. Je ziet al dat er... niet helemaal lekker terugdraait. Dus hoop dat dat wel verbetert zometeen. Nou, dan gaan we eerst alles losmaken. Ik wil eerst dit schroefje hier aan de bovenkant hier deze losmaken. Dat in ieder geval de servo los staat. Want bij dit schroefje kom ik nog moeilijk bij. Dan ga ik hem aan de onderzijde met deze twee schroefjes ook de servo zelf, stuurservo losmaken. Dan kunnen we deze er in ieder geval uitpakken. Kan ik hem verder draaien. Kan ik dit schroefje weer mooi losmaken. Dan gaan we de servo 7 eruit halen en vervangen. En daarna beginnen we aan het stuurmechanisme. Dit zal een stuk makkelijker gaan als de stuurservo 7 vervangen. Nou, die eruit. En dan terug erin. En dan gaan we hem even testen. Beginnen met deze los te draaien. Het is makkelijker als je natuurlijk in het begin in elkaar zet en dan doe je stap voor stap allemaal. Nou merk je al dat er heel veel dingen in de weg zitten. Maar goed, dat is een kwestie van even slim nadenken hoe je dit het beste kan doen. Ik doe het op deze manier. Misschien denk jij op een andere manier, maar ik denk dat dit in ieder geval de beste manier zal zijn. Twee schroefjes aan de onderzijde. Dan kunnen we de stuurservo eruit halen. Kijk, dan kunnen we hem iets wegdraaien. En dan kan ik mooi het schroefje hier eruit draaien. Eerst even losdraaien natuurlijk. Dan kunnen we zo meteen weer aanzetten. Voordat ik een nieuwe servo 7 erop zet. Dat in ieder geval gelijk weer goed op 0 staat. Even met de platte schroevendraaier even eronder. En dan komt hij wel los. Maken we hem open. De schroefjes. En dit zijn voor de verschillende servo's.
is een beetje afhankelijk hoeveel tanden erop zitten. De beschrijving en de aluminium servozeven. Dit is dan de aluminium hoorn, noem je dat dan. En de 3 veren zijn het. Deze moeten we alle 3 plaatsen. Dus dat wil eigenlijk wel zeggen dat het een wordt wel een stevige servozever. Dan moet je zelf even kijken welke tanden bij jouw servo passen. Dan gaan we in ieder geval de veren plaatsen. We beginnen eerst met de kleintjes. Als het goed is, schuiven die zo eroverheen. Als het goed is. Zo. Kijk of het zo gaat. Nou, dit is wel echt strak. Zo. Dan moet in ieder geval die grote er ook nog overheen. Oh shit man, hoe krijg ik dit ooit erop? Zo. Nou, dit is het. Gaan we naar de volgende stap. Nou moeten we het aluminium hier overheen schuiven, schijnbaar. Zo, die klikt hierin. En dan zouden we dit plastic ringetje hierop moeten zetten. Doe hem even aan. Draait op 0. Geef je trim eventjes. Even tegen front. Iets anders. Dat is kanaal 2. Die staat op 0. Die altijd even checken op 0, dat hij op 0 staat. En dan kun je hem eigenlijk erop gaan zetten. Even goed voor je houden. Dan erop duwen eigenlijk. Dan doe ik zelf ook nog wel blauwe Loctite erop. Even kijken wat het is. Blauwe Loctite. Omdat het allemaal metaal op metaal is. Dus ik altijd eventjes nog wat Loctite erop, want het is heel vervelend als je aan het rijden bent. En hij komt los. Zo. Vergeet het ringetje. Ik zal in één keer leren. Nou, dat klopt niet. Die moeten we er nog op zetten. Loctite er nog op. Ja. Zo. Die zit. Zo. En er zit eigenlijk wel echt wel wat kracht op. Dan gaan we deze weer vervangen.
denk dat het alleen deze schroefjes losmaken zijn, want de rest blijft wel hangen. Dat moet ook allemaal vernieuwd worden. Die leg ik daar. Deze nog. En zo. Het enige nadeel is dat er bij de stuurmechanismen van de Amazon, dat daar in ieder geval geen beschrijving bij zit. Dus dan moet je het gewoon helemaal zelf uitzoeken. Maar ja, het is ietsjes goedkoper en ben benieuwd wat het oplevert. Nou, ik heb er eerst even eentje in elkaar gezet om te kijken hoe het moet. Je hebt hier in ieder geval een hoge kant en een lage kant. De hoge kant moet in ieder geval aan deze zijde. En dan valt hij er in ieder geval zo meteen weer overheen. Dit vind ik eigenlijk nog een raar stukje, want deze moet er gewoon zo overheen vallen. En dan een schroefje erop en dan zou het klaar moeten zijn. Dus dat moeten we nog even ervaren. Dan gaat in ieder geval hier, denk ik, een lagertje eerst in. Ja, zo zat het. Hier een lagertje erin duwen. Dan de busje. En dan aan de bovenkant ook nog een lagertje erop. Dus je hebt twee kanten een lager. Hier hoeft geen Loctite op, want deze draaien we in het plastic. Zo. Ook een Loctite opgedaan. Want ik wil deze niet al te vast draaien. Vermoed ik. Ook een Loctite op. Kom. Dus ook even vastdraaien, ook niet te vast. Het is niet dat hij heel soepel gaat nog, denk ik. Maar... Nou, ik doe er zelf nog even wat revetjes om. Want de constructie dat dit, hoe dit gemaakt is, dat snap ik niet zo. Maar dat is altijd als je wel eens iets bestelt via Amazon. Dan kan het soms wel zijn dat je het zelf moet uitzoeken. En deze ook weer terug. Oh, hier zo'n rotte plek. Dat ik eigenlijk al beter eerst er vast kunnen maken. Maar goed, het is zo. Dat lukt ook. Niet te vast. Ik ben benieuwd of dit gaat werken. Ik ga de servo weer vastmaken aan het chassis. Nou, het zwarte schroefje met de revet.
Die moeten we hier achter plaatsen. Ik dacht niet, dat lukt wel. Maar zo zie je wel. Dat gaat toch niet zo makkelijk. Want ik heb hier mijn aan- en uitknop geplaatst. Misschien kan ik het zo doen. Past er misschien net tussen. Dat niet. Ik zal altijd zien hè, dat het net niet past. Ah, net wel. Ja. Die zit er doorheen. Nou, zoals je ziet. Ik heb hem net even buiten beeld getest. Maar ja, een beetje uit frustratie heb ik alles weer afgegooid. Dit van Amazon, dat past allemaal toch net niet. En ja, net als hier, deze gaatjes moet dan hier invallen. En met aandraaien dan, ja, het zit allemaal net niet vast. En als je het een beetje vast wil draaien, dan schuift het hier overheen. Ja, het is het gewoon niet. Ik kan beter iets meer geld aan uitgeven. Dit was de probering in ieder geval. Maar ja, om je eigen wat frustratie te besparen, zou ik gewoon, als ik jullie was, gewoon voor iets duurder gaan en anders gewoon origineel. Dat is altijd sowieso beter. Maar ja, dit was het proberen waard. Ik ga dit er weer afhalen. En dan weer terug naar het originele. En dan weer een nieuwe bestelling doen. Nou, alles weer aangesloten. Beetje jammer dat ik dit deel niet voor elkaar heb kunnen krijgen. Nou, kan ook niet anders, want het is een beetje handelsspul achteraf. Maar ja, voor dat weinig geld kun je er ook natuurlijk niet alles van verwachten. Laten we eens kijken hoe de stuurservo het in ieder geval nou doet. Ik zie dat hij nog een klein beetje. Ja, het lijkt me wel redelijk goed. Wat je wilt is eigenlijk dat hij gewoon weer recht terugkomt. Daar had hij eerst niet echt. Had hij iets meer moeite mee, zeg maar. Dan gaat het eigenlijk wel goed. Dan merk je toch wel dat hier meer kracht in zit in de Servo 7. Ja, dat komt wel goed. Ja, dat werkt. Nou, ik heb het in ieder geval geprobeerd, maar ja, mijn frustratie liep op een gegeven moment zo hoog. Ik probeerde in ieder geval voor jullie iets moois te maken, maar van iets waar je niks van kan maken, kun je moeilijk iets heel moois van maken. Dus daar ben ik mee gestopt. Ik had alles gelijk helemaal eruit getrokken. Ik was helemaal klaar mee. Ja, dus nou weer terug op het plastic materiaal. En dat werkt eigenlijk beter als het gedeelte van Amazon. Voor nu ga ik weer op zoek naar nieuwe materialen. Ja, het aluminium gedeelte dus weer opnieuw opzoeken. Misschien moet ik gewoon gelijk origineel gaan van Tamiya. De upgrades van Tamiya zijn sowieso altijd gewoon goed. Daar betaal je net iets meer voor, maar dan weet je in ieder geval zeker dat het gewoon gelijk perfect is. Van het weekend wil ik dus met deze auto gaan rijden, met de RC auto op de RC-baan. En ja, een beetje afhankelijk van het weer. Tot nu toe geeft hij nog mooi weer, dus ik ben een mooi weer rijden. Want ik hou niet van dat ik heel mijn auto weer helemaal moet gaan schoonmaken. En dus dat is dat. Allemaal weer bedankt voor het kijken. De volgende video wordt dus op de RC-baan. En deze jongen, die komt er ook nog tevoorschijn een keertje. Want hier hebben we alles voor gehaald om in ieder geval met deze auto te kunnen rijden. Het enige wat we nog moeten doen is deze fixen. Hij loopt in ieder geval al. Alleen we moeten hem nog rijdend maken. Dus dat we hem in ieder geval lekker hiermee kunnen gaan scheuren. Dit wordt echt een leuke. Tot de volgende keer. Yes. Down, down.